meeste zitten op een boot te zien. Maar toen kwam het toch uit de regen, want ik kwam in één keer Sinterklaas op een koets binnen. En de piepen er al bij. Ja, een heel spektakel in de binnenstad hier, hè? Ja, het kan net beter. Super druk, maar ik super gezellig. Sinterklaas, welkom in Dokkum. Ja, graag gedaan. Ik vind het fijn om hier te zijn nu. Maar ik wil heel graag naar de kinderen, want ik heb al 2 mooie rondes hier mogen meemaken. Anders dan voorgaande jaren, want toen kwamen we in de boot. Maar ja, jullie hebben het Sinterklaasjournaal gezien, dat ging helaas niet. En je schoen zetten vanavond allemaal, hè? Nou, dag hoor. Sinterklaas komt er al aan. Hij zit in de koets, dus we zijn echt vol verwachting. Hij is er bijna. Ja, geweldig. Hè? Hier hebben we heel lang naar uitgekeken en we zijn blij dat we Sint-Nicolaas nu mogen ontvangen in Dokkum. Prachtige middag. Oh, wat leuk hoor. Zo zijn we weer hè. Ja.